Glazen bestaan al heel lang, Jan. Maar, en we drinken er allemaal uit. Je hebt er verschillende soorten vormen in, kwaliteit. Maar er is wel een verwerkingsproces aan vooraf gegaan. Hè? En er zijn twee soorten. We hebben machinaal gemaakte glazen, maar oorspronkelijk waren de glazen, of werden de glazen mondgeblazen. Mondgeblazen? Mondgeblazen. Dus je moest je goede longen hebben om... Je moest in goede conditie zijn. Ja. Nee. En het was een traditie die van vader op zoon werd doorgegeven, maar de laatste tientallen jaren, omwille van de productie, zijn er machines die mooie kwaliteiten bieden in het machinale. Natuurlijk de ambacht van vroeger, mondgeblazen, zoals u zei, gaat er natuurlijk uit, ook qua prijsverschil. Ambacht is altijd iets duurder dan machinaal, dat zal daar ook een prijsverschil in zijn. Maar hoe kan ik nu een mondgeblazen en een machinaal geblazen glas onderscheiden van elkaar? Wel, een mondgeblazen glas is om te beginnen lichter. Ja. Waarom? Het is dunwandiger. Het is veel fijner en je kan dat zelf even testen. Als je deze twee glazen vergelijkt, zijn ongeveer van grootte en van kwaliteit hetzelfde. Ja. Ze worden allebei in tritan kwaliteit gemaakt. Ja. En dit is een machinaal gemaakt glas, maar is iets zwaarder. Ik zie het ook aan de randjes bovenaan, dat is precies dikker dan dat. Klopt dat of is dat misschien bedrog? Nee. Nee, maar je voelt het wel, het verschil. Je voelt het verschil. Heel belangrijk in een glas is de drinkrand, noemen wij dat. Dat is de rand waar je dus het eerste contact mee hebt, als je het aan je lippen zet. En inderdaad, in de machinaal gemaakte kwaliteiten is de drinkrand altijd iets dikker. Zou de drinkrand of het genotrand noemen? Ja, dus, goed, maar dan weten we toch wat machinaal en mondgeblazen glazen.